Peter Maarsma, Sab ben je trainer van Harkema's Boys en zijn hier net meer. Kist het te bevatten? Nou ja, als je nog, ja, ik kan het eigenlijk nog steeds niet bevatten, want het was wel een gigantische schok. En ja, een gigantische teleurstelling. Dat je ergens aan begint en dan dat je naar, ja, hoeveel wedstrijden zijn het geweest? 8 volgens mij. Na 8 wedstrijden alweer op straat staat. Ja, dat is wel heel erg schokkend. Ja, en kist het ik net begrepen? Nee, ik ben volkomen verrast. Het is, ja, dit verwacht je gewoon niet. Hè? Je verliest wel een paar keer op rij. En ja, daarin is het, ja, schrik je wel, maar het is gewoon onverklaarbaar eigenlijk. Het is gewoon iets waar je absoluut niet rekening mee had gehouden. En ja, kijk, een trainer die verliest, dan doe je het nooit goed. Hè? Maar de manier van voetballen was gewoon hartstikke goed de laatste weken. En alleen zat gewoon tegen in het niet maken van de goals. Nou, en dat je daardoor in één keer op straat wordt gezet, is wel heel erg zonde. Wat wie de uitlist van het bestuur? Ja, eigenlijk niks. Ja, ik vond... we liepen van het trainingsveld af, ik werd geroepen, Peter kun je even komen. En ben er keurig netjes gaan zitten en moet je nog koffie? Ja, lekker. En toen zei de voorzitter in één keer, je staat op non-actief. Nou, dus ik reageerde, ja, dat is een grapje zeker. Nee, je bent per direct echt op non-actief. Nou, en ja, en ik zei, wat is de reden dan? Hè? Ja, het is niet het resultaat, maar het zijn de randzaken. Nou ja, dan vraag je om uitleg, wat voor randzaken dan? Ja, en daar krijg je, ja, je past niet meer in het beeld van Harkema's Boys. Nou ja, voor mij heb ik 11 februari bijgetekend. En ja, toen was iedereen nog vol lof. En nou verlies je een paar keer en het lijkt ja, op een of andere manier dat ze dan in één keer ja, toch geen vertrouwen in me hebben. Dat blijkt blijkbaar. Hast het enig idee waar dit waar komt? Nee, dat is nog het ergste. Kijk, als je het nou ziet aankomen, dan zeg je ja, er is een reden voor. Of hè, we voetballen slecht. Maar nee, we voetballen goed. Alleen de ballen vliegen er niet in. En de klik met de jongens, met de groep is fantastisch. En we trainen goed. Ja, voor de rest binnen in de club, ik heb nog geen wanklank gehoord van geen toeschouwer of wat dan ook. Mensen die slaan me op rug en die zijn nog hartstikke tevreden en iedereen hartstikke positief. En, ja, en het publiek ziet ook wel dat de punten wel komen. En ja, dit is gewoon een schok. Dit is gewoon ja, eigenlijk onverklaarbaar. Ja, want het zijn van, het laat net onder resultaten, maar ja, er is sprake van een vertrouwensbreuk. Ja, wat vind je daarvan? Ja, daar schrik ik nog het meeste van. Want als er een vertrouwensbreuk is, dan moet je het zelf wel weten. Hè, dan moet er bepaalde argumenten zijn of bepaalde dingen gebeurd zijn waarvan je zegt er is een vertrouwensbreuk. Maar volgens mij heb ik met niemand een woordenwisseling gehad. Heb ik met niemand, ja, dan ook met een speler of wat dan ook, een ontevreden speler gezeten. Ja, een jongen die op wissel staat, maar ja, dat is logisch. Ja, vertrouwensbreuk. En ik ben benieuwd waar dat vandaan komt. Ik durf het niet te zeggen. Ja, want dat is net als die onzin. Ja, ik weet niet. Ja, ik heb met niemand ja, op iedere manier gemerkt dat er een vertrouwensbreuk is. En de jongens heb ik gisteravond nog, nadat ik het gehoord heb, heb ik nog rustig met die jongens gesproken. Ja, en die waren ook helemaal verbolgen. En die waren ook helemaal verrast. En ja, ja, je weet het natuurlijk nooit, maar ja, het is volgens mij vertrouwensbreuk was totaal geen sprake. Het enige wat misschien een optie is, of een mogelijkheid is dat het bestuur voor een speler helje zonder dat je van afwisselt. Hoe zit dat precies? Nou ja, kijk, ik zit zaterdag terug in de bus van Katwijk en dan hoor ik één keer dat er een speler benaderd is. Terwijl ik er niks van af weet en terwijl een aantal spelers al weten dat die jongen benaderd is. Ja, dat is in mijn ogen, ben ik daar kwaad om geworden in de bus. En dan was ik, ja, nederlaag en dan krijg je ook nog zoiets te horen dat mensen... Ja, in één keer een speler gaan halen waarvan ik zeg, ja, daar hebben we al 2 voor op die positie. Ja, en dan denk ik bij mezelf, ja, waar ben je nou mee bezig? Ja, en daar heeft hij wel heel cool maken. En zou dat dan een mogelijkheid wezen dat ze die daarom nou kwijt willen? Ja, ik weet het niet. Ja, dat zou misschien kunnen. Ik weet het niet. Dat er een of andere manier, ja, dat mensen niet tevreden zijn, dan moeten ze gewoon tegen me zeggen.
En dan kun je erover praten en dan kun je tot een fatsoenlijk gesprek komen waarom ze je ernaast zetten. Of waarom je eventueel ontslagen wordt. Maar dit is in mijn ogen ja, zo volkomen verrast dat ik zit nou te gissen. En waarom en ja, hoe kan het? En bij mij is het dan gewoon één ding, het is gewoon een paniekaanval. Ze zijn bang dat Harkema eruit vliegt. Maar ja, laten we reëel wezen. We hebben nou Spakenburg, Katwijk, HSC gehad. Dat zijn clubs, daar kun je gewoon van verliezen. En nu krijg je Genemuiden, Sparta Nijkerk, Apeldoorn, Hoek. Ja jongens, daar pakken ze gewoon de punten van. Dus ja, ik vind het volkomen een rare beslissing. Hoe reageerden de spelers, Juster, na de training? Nou ja, de voorzitter heeft ze eerst ingelicht. Dus eerst mij ingelicht en toen de groep. En ja, die jongens was gewoon maar stil in de kleedkamer en verbolgen. En ja, ze hebben me een hand ik heb iedereen keurig een hand gegeven, succes gewenst. Ja, en iedereen verbolgen. En nog steeds denk ik, het is een situatie waarin ja, ik had het niet verwacht. En ik denk de spelers ook niet. Dat besluit, hoe wordt het nou aanhandelen? Dus hij haast bijtekenen. Officieel is er nog niet tekenen. Mondeling ga je met een akkoord voor volgend seizoen. Maar hoe wordt het nou aanhandelen? Ja, ik moet met de penningmeester zitten om tafel en dan moeten we maar kijken hoe we eruit komen. Maar ja, kijk, volgens mij heb ik recht op nog een jaar salaris. En na dit jaar. En ja, kijk, in dat opzicht, als het op deze manier gaat, dan wil je natuurlijk elke stuiver hebben. Of elke cent hebben. Want dit is gewoon een trainer niet de kans geven, niet de kans gunnen. Ja, en dan denk ik, ja, dan, als je dan over financieel gaat praten, dan moeten ze ook maar met de beeld brood. Was er zuiver emotioneel van? Ja, dat doet je zeer dit. Absoluut.